kinderdebat in raadzaal. Nieuw quizspel VZO. Het is vandaag 17 april, dit is het Peel en Maas Journaal. In de raadzaal hebben vandaag 60 kinderen uit de groepen 7 en 8 van 12 Vennerijse basisscholen met elkaar gedebatteerd over bomenkap, ontstapte TBS'ers, hondenpoep, de aantrekkelijkheid van het centrum en wel of geen buitenzwembad in Venray. De kinderen werden om 9 uur ontvangen op het gemeentehuis, waar zij eerst een rondleiding kregen. Daarna startte het debat. Op de stellingen die zijn aangereikt door de scholen en waarvan er 5 zijn uitgekozen door de burgemeester, werden door de leerlingen diverse creatieve argumenten gegeven. Want in de zomer zitten alle terrasjes altijd vol. Als je er meer wordt, komen er meer mensen. Het grootste probleem is ook in het dorp het parkeren en al die lege winkels. En ik vind dat daar wel wat aan gedaan moet worden. Het is wel klim te stellen voor restaurantjes neerzetten. Want dan kunnen de kinderen dan spelen als de ouders ergens gaan winkelen. En dan kunnen de kinderen zien dat gaan dan liever mee en dan kunnen de ouders ook vaker gaan. En s'avonds worden ze moeilijker door wat jongeren kapot gemaakt of zo. Want er staat voor een restaurantje en er zijn er veel mensen. Veel winkels die kunnen de huur dan niet betalen en dan komen er duurdere winkels waar alleen maar dure spullen in staan. En meestal kunnen dan arme mensen, die kunnen dat dan niet betalen en dan komen er ook alleen maar rijke mensen naar Venray. Montessori school zei net van het Sint-Anna-terrein heeft niet een goede reputatie, maar dat komt juist door die oude gebouwen. Dus als je die oude gebouwen sloopt en daar dan de zwembad neerzet, is die reputatie ook weg. Dankjewel, Michel. Dankjewel. Ik wil even terugkomen bij Pellenpool. Die kunnen wel naar Ransen, maar ze wonen hier in Venray en ze willen hier ook in Venray een buitenzwembad hebben. Ja, want als ze hier geen buitenzwembad hebben, dan kunnen ze wel naar Ransen. Maar als ze hier wonen, willen ze ook per se ook hier een buitenzwembad hebben. Dankjewel, meneer de voorzitter. Na afloop van het debat werd door plaatsvervangend raadsvoorzitter Toon Lonen de debatwinnaar bekendgemaakt. Wie hebben wij aangewezen dat samen met de griffier gedaan als totale winnaar? En dat is Elian. Hoe voelt het om debatwinnaar te zijn? Ja, wel leuk en bijzonder. En wat heb je gewonnen vandaag? Ik heb een dagje meedraaien met de burgemeester gewonnen. Dat vond ik wel leuk. Ook werd 1 van de 12 scholen totaalwinnaar van het debat. En wij zijn tot de conclusie van de Petersbandenschool de winnaar is van Hoe voelt het om de winnaar van de wisselbeker te zijn met de Petersbandenschool? Heel erg leuk. Wij hadden het volgens mij allemaal niet echt verwacht, maar we waren er allemaal wel blij mee en dan je voelt je toch wel vereerd. De leerlingen kijken terug op een spannende ochtend met voor de een wat meer en voor de ander wat minder voorbereiding. En wat heb je gedaan om je voor te bereiden voor dit debat? Nou, eigenlijk niet heel veel. Gewoon, we hebben op school de stellingen besproken, hebben een klein beetje erover gepraat over iedere stelling. En toen hebben we stellingen uitgekozen. Ik heb de datum, had ik in eerste instantie dacht ik dat het volgende week was. Ik kwam gisteren nog achter. Dus ik heb niet heel veel ervoor gedaan, maar uiteindelijk is het toch wel goed gekomen. Wij hebben op de school ook besproken en nog een beetje informatie op internet opgezocht. Gewoon veel gepraat met mijn moeder en ook op internet gekeken naar het nieuws van wat doen ze eigenlijk om allemaal om het schoon te maken. En Venray schoon te houden. En zo heeft me dat eigenlijk wel geholpen. Meedoen aan een debat, waarom vind je dat zo leuk? Nou, je kan ook gewoon met iedereen praten en je kan gewoon rustig met elkaar praten. Of tenminste, dat is wel de bedoeling dat je dat doet. Het is niet alleen zo van iedereen is tegen elkaar aan het schreeuwen. Ja, ik vond het wel goed gaan en ik was ook niet zenuwachtig. Dus ik vond het wel goed. Zodat je mensen kan overtuigen van jouw mening. Wat jij vindt daarvan, jouw mening daarvan aan mensen overbrengen. De leerlingen kijken positief terug op dit debat, waar bij aanvang van iedere volgende stelling een leerlingenwissel plaatsvond.
Nou, ik vind wel dat alles goed georganiseerd is. Sommige dingen misschien beter dan vorig jaar, andere dingen misschien iets minder. Maar over het algemeen is het gewoon weer net zo leuk als vorig jaar. Op school had ik al altijd heel veel met het debat, zei ik altijd heel veel. En ja, nu sta ik hier en dat vond ik wel heel leuk. Geslaagd. En ja, leuk om te doen. De organisatoren van dit debat, dat vandaag voor de derde keer werd gehouden, juichen een dergelijk gebeuren toe. Debatteren maakt de jeugd bewuster en geeft ze stem in onze samenleving. Kinderen horen er helemaal bij. Ik was het Nederland uit om overal zijn. Op 17 oktober organiseert de vereniging Zelfstandige Ondernemers een bijzondere activiteit. Zij zetten dan voor spelletjesliefhebbers uit een aantal kerkdorpen een quizspel neer. Op zaterdag 17 oktober organiseert de VZO, de Vereniging van Zelfstandige Ondernemers, het quizspel. Hiervoor werd afgelopen dinsdag een bijeenkomst georganiseerd in IJsselstein. Ben je woonachtig in een dorp dat aangesloten is bij de VZO, dan mag je aan deze nieuwe uitdaging meedoen. Op de avond ontvangen alle deelnemende teams een opdrachtenboek. Dit boek zit vol met vragen en opdrachten. Variërend van vragen over muziek, sport of wetenschap. Tot opdrachten die een echt beroep op je doen om je vermogen als rechercheur te testen. En daar heeft u de hele avond de tijd voor, vanaf 6:30 tot, zeg maar tot 11:00. En dan moet het hele vragenboekwerk weer ingeleverd gaan worden. Krijg je alleen maar vragen in het boek? Nee, er is ook een geheime opdracht. En dat kan variëren. Dan moeten er 1 of misschien 2 mensen moeten zich op een bepaald tijdstip ergens gaan melden. En die moeten daar vervolgens een opdracht uitvoeren. Het idee is niet helemaal nieuw. In Sint-Antunus is eerder een gelijkwaardige activiteit georganiseerd. De VZO kan hun ervaringen goed gebruiken om de organisatie goed te laten slagen. Nou, ik werd er door iemand die bij ons werkt op geattendeerd dat het in Sint-Tunus, daar Quizit genoemd, dat het daar georganiseerd ging worden. En daar ben ik gaan kijken en daar was ik ontzettend onder de indruk van zoveel mensen die daar meededen en die zo ontzettend enthousiast waren. En die gewoon ook een hele leuke avond hebben gehad. En nou ja, goed, wij denken dat we dat de mensen hier ook moeten gaan bieden. Natuurlijk kan je niet zomaar deelnemen aan het quizspel. Je moet wonen in Leunen, Veulen, Heide, Vredepeel, Merselo of IJsselstein. En je moet een team formeren van minimaal 6 personen. En al zijn ze met 20 of 25 personen, dat maakt allemaal niks uit. Het is hun eigen keus. Maar het maakt niet uit met hoeveel man? Nee, ze moeten gewoon vooral een hele leuke avond hebben. Dat is de avond dat het gebeurt en de 7e november is de prijsuitreiking. En dan is het natuurlijk wel leuk als ze er ook allemaal weer zijn om dan te weten wie dat het uiteindelijk gewonnen heeft. Je moet dus wel van een uitdaging houden om aan het quizspel mee te doen. Als de dorpsraad van Vredepeel kan gaan winnen van de dorpsraad van Leunen, dat is toch lachen als dat gaat lukken? Dat is de uitdaging. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond wordt het helder en vannacht kan het afkoelen tot ongeveer 2 graden. Zaterdag overdag is het droog en zonnig en wordt het zo'n 15 graden. Ook zondag zal het droog en zonnig zijn met kans op enkele wolkenvelden en met een temperatuur rond de 17 graden. Fijn weekend en tot maandag.